Wij proberen een goed beeld te krijgen van wat er nou precies een hoorn is. En Jan van Gent op de cursus bestuurt eigenlijk dat die vogelgriep echt wel toeslaan het echt bij vogels waarvan je denkt, ja, hoe kan dat nou bij deze vogels komen? Die komen van zo vier voort. En toch has het. Het betekent dat dat best wel een redelijk omvangrijke en ernstige vorm van vogelgriep is. Waar we dus in ieder geval op de effecten moeten prepareren, maar het voorkomen toch wat net. In de omkrieten van Wierum ten Naad zijn er al 20 kinderen van en op het Ameland al zo'n 60. De vogelgriep krijg je eigenlijk dat de besmetting ontstaat in de hersenen, dus neurologisch. En ze worden daardoor blind. En dan weten ze dus hun richting niet meer te vinden. Nee, daar zijn ze de volledige richting kwijt. Er spoelen natuurlijk ook Jan van Gent aan door de stroming van het water. Maar we hadden laatst een Jan van Gent bij Dokkum. Nou, die is puur levend aankomen vliegen, maar ja, die zag niks meer. Het enige wat je kunt doen is helpen om zo snel mogelijk uit het lijden te verlossen. Maar je kunt ze niet genezen. En dat is als opvang gewoon vervelend. Het is wel zaak dat besmette vogels gauw opgenomen worden. Want hoors bestaat het risico dat orenbissen erin omfretten. En zij de vogelgriep nog meer verspreiden. Nou, wat ik zelf vind is gewoon meer vanuit de overheid duidelijkheid van wie doet wat en hoe gaan we het doen. Kijk, we zijn al 2 jaar echt in de vogelgriep bijna. Er is nog niet voor mensen duidelijkheid en ja, ook niet van wie betaalt wat. Want ja, dat is natuurlijk ook een punt die erbij komt. De gemeenten die gaan met elkaar al praten dat de buurtdiensten of de dierenambulance die hel je de beesten op. Dus dat de meesten willen weten wat doen we nou met deze beesten op de vogelspiets willen het weten. Even contact opnemen met de gemeente, nou even informeren naar wat voor afspraken binnen lokaal maken op gemeentelijk niveau. De veiligheidsregio heeft 1 keer in de 2 weken een speciaal oerlis over de vogelgriepcrisis.